Cambuur in aanval tegen Top Os. En Cambuur krijgt een penalty, want Ruter Heide wordt daar onderuit gewerkt door de Amerikaan Charles Kaslauskas. De ploeg van Menzo kan dus vanaf 11 meter op voorsprong komen, maar Ruter Heide mikt die bal slecht. Schiet ook heel zacht en de Vocht kan die bal dus pakken, de doelman van Top Os. Ja, en als je zelf zo'n uitgelezen mogelijkheid laat liggen, dan wil die nog wel eens vallen aan de andere kant. Dit is Aziz Mutawakil, draait goed weg bij twee man en zet Top Os op voorsprong. Het gebeurt kort voor rust en na rust volgt een stormloop van de thuisploeg en het leidt ook tot een tweede penalty voor Cambuur. Boezubayouk, de scheidsrechter, heeft ook nog een rode kaart voor Galata. En Cambuur mag dus opnieuw van 11 meter aanleggen. Beekmans legt breed, Ter Heide onderuit. En opnieuw de bal op de stip dus. En Os zonder Galata. Nu Sander van der Heide, maar die produceert eigenlijk net zo'n zwak rolletje als Ruud Ter Heide. En Cambuur mist dus ook de tweede penalty. Dan lijkt de ploeg van Menzo te gaan verliezen tot dit moment. Michael Jansen. De wedstrijd duurt niet lang meer, maar het is wel de 1-1. Hans de Koning, de trainer van Top, baalt. En het zal nog erger worden, want de ploeg uit Brabant gaat verliezen dankzij deze winnende goal van Rudy Jansen. En zo wint Cambuur voor de vijfde keer op rij.